Ik ga het komend half uur praten met 2 schrijvers. Allebei afkomstig uit Limburg. Allebei gedebuteerd met een roman die bijzonder goed ontvangen is. En in één geval, het geval van Hanneke Hendricks, inmiddels opgevolgd een aantal weken geleden door haar tweede roman. En in het geval van Roman Helinski, dat is de schrijver van Bloemkool uit Tsjernobyl. Een vadergeschiedenis. Jullie werden net allebei, voordat we begonnen, kregen jullie het vriendelijk verzoek om een boek te signeren van een meneer die had jullie boeken helemaal ingekaft. Zelf. Dat is wel heel eervol. Als iemand zelf jou een extra kaft om jouw boek doet. Komt dat vaker voor? Dat iemand zoveel liefde voor jouw boeken toont? Door het te kaften, bedoel je? Ik vind dat wel, dat deed ik op de middelbare school, boeken kaften, maar niet zo liefdevol als die meneer. Nee, het is nog nooit... Nee, wel andersom, dat mensen het stofomslag eraf halen. Maar nog nooit Nee, dat was nieuw. Nee. Roman, om met jou te beginnen. Voordat jouw roman verscheen, heb je zelf in een aantal literaire tijdschriften al verhalen gepubliceerd. Kortere verhalen. Helpt dat? Is dat een goede oefening, goede vingeroefening voor een roman? Ja, sowieso. En volgens mij worden literaire tijdschriften ook heel erg gebruikt als kweekvijver. En op die manier ben ik ook een soort van ontdekt op een bepaald moment. Je werd gebeld. Gescout. Ja? Ja, een soort van. Dus voor mij werkt dat wel goed. En ik heb wel eens gehoord dat het langzaam afneemt, de belang van literaire tijdschriften. Maar in mijn geval werkt het nog. Jij deed dat ook. Je hebt voor Das Magazine geschreven, maar je schreef ook journalistieke stukken voor onder meer NRC Next. Nee, ik heb nooit iets journalistieks voor NRC Next geschreven. Wel een verhaal. Maar dus, dat was toch fictie, ja. Maar dat was na het debuteren altijd. Oké. Ja. En wat was jouw oefening dan voor het debuut? Of was er geen oefening voor het debuut? Ik zat op een schrijversopleiding van de toneelschool in Utrecht. Dus ik ben eigenlijk opgeleid als toneelschrijver. Ja. Dus uiteindelijk ben ik daarmee opgehouden en ben ik proza gaan schrijven. We hadden het net met de scenario schrijver van Flik in Maastricht over de enorme verschillen tussen een roman schrijven en een scenario. Andersom ook? Ja, het is heel veel verschil. Maar ik denk wel dat je, als je mijn werk leest, dat je wel kunt zien dat ik een beetje uit de toneel-filmwereld kom. Qua opleiding dan, ja. Het is voor mij allemaal heel beeldend en ik hou van heel veel en scherpe dialogen, dus ja. Je houdt van korte hoofdstukken? Ook. Jij ook trouwens? Ja, klopt. Alleen jij nummert ze, jij niet? Nee, ik nummer ze niet, nee. Ik wou zeggen soms, maar dat is niet waar. Vond jij het, ondanks die opleiding en ondanks alles wat er vooraf ging, vond je het lastig, het schrijven van je debuut? Of was het één groot feest van begin tot kaft? Ja, het is heel grappig, want ik zeg heel vaak dat ik het tweede boek, dat was echt een gevecht om dat te schrijven. De moeilijke tweede. Ik vond het echt, ja, het was heel zwaar. En dan zei ik tegen iemand, ik zeg ja, terwijl de verjaardagen, dat schreef zichzelf. En toen stond mijn vriend naast mij en die deed hij. Ja, zei hij. Prima. Dus nee, toen heb ik schijnbaar ook heel veel geroepen en gezucht en gesteund en gezegd dat ik ermee ophield. Dus, met hem of met het boek? Met het boek, ja. Okay. Nee, ja. En bij jou? Zou er iemand in jouw omgeving zeggen zou iemand lachen als jij zou zeggen dat het meeviel? Ik heb volgens mij uiteindelijk 10 jaar gedaan over een boek publiceren. Niet per se dit boek, maar ik had 10 jaar geleden wel al die contacten met uitgevers. En het heeft 10 jaar geduurd. Dat waren niet 10 hele vlotte jaren, al met al. Nee, er zit ook wel veel werk in. Maar mijn tweede, dat moet ik nog gaan meemaken, hoe vermoeiend dat is. Maar waar zat voor jouw gevoel vooral de strijd dan, in die 10 jaar? In het vinden van een goede... Je bent altijd beïnvloedbaar in het begin. Mijn eerdere verhalen, ik las best wel Marquez, een Colombiaanse schrijver. En dat zag je in sommige eerste verhalen, zag je dat nadrukkelijk. Je las je voorbeelden er doorheen. Ja, en ik heb wel eens een hoofdstuk ingeleverd bij mijn uitgever. En toen zei hij, dat was zoveel simpeler en eenvoudiger geschreven. En hoe kan dat? En toen had ik Harry Potter tussendoor gelezen. En dat klopt, en hij kon zien waar ik begonnen was met lezen. Dus als je jong bent, ben je daar, tenminste ik in ieder geval, ik was daar wel redelijk onderhevig aan, onder die invloed. En, hoe onttrek je daar uiteindelijk aan? Voor mij gewoon volwassen worden in je stijl. En toonvast zijn.
en je eigen stijl langzaam ontwikkelen. En voor mij gaat dat vanzelf. En misschien gaat het soms ook niet vanzelf en dan lukt het gewoon niet. Ja, het is een beetje een organisch proces. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die zich voornemen dat ze gewoon, als ze schrijven, niet zoveel lezen. Maar dat kun je natuurlijk niet 10 jaar lang doen. Dan zou je 10 jaar lang nauwelijks boeken hebben gelezen. Maar zit er wel iets in dat je af en toe ook gewoon afschermt van invloeden als je aan het schrijven bent? Ja, ik weet niet of dat... Bij mij gaat dat soms wel vanzelf. Ik heb wel blokken dat ik echt veel lees. En dan schrijf ik wat minder. En soms als ik echt in het schrijven ben, dan lees ik weer wat minder. Maar misschien is het ook omdat je een bepaalde hoeveelheid aan kan op een dag. En dan valt er gewoon iets af op een bepaald moment. Herken jij dat trouwens, Hanneke? Dat je bepaalde literaire voorbeelden had of schrijvers die je zelf graag las. En dat die in het begin soort van door je eigen werk heen sijpelde? Ja, dat gebeurt denk ik... Ja, onbewust gebeurt dat sowieso wel. Maar ik heb het nog steeds ook wel een beetje inderdaad dat als ik net een boek uit heb en ik ga dan weer schrijven en ik vond dat boek heel erg goed, ja, dat ik dat dan ook wil, zoiets. Dus dan ga ik daar ook vaak dingen van jatten en zo. Ja, dat doe ik wel, ja. Maar het is niet, inderdaad, het is niet goed als je het er echt doorheen kunt lezen. Je moet wel, inderdaad, stijlvast zijn. Je krijgt de indruk als je jouw boek leest, Roman, dat je hevig hebt kunnen putten uit je eigen familiegeschiedenis. Je draait er niet omheen. Je komt zelf uit Nut. De roman, de hoofdpersoon heeft dezelfde naam. Je zegt er zelf al op de achterflap. Je geeft vrij openlijk weg dat het in ieder geval voor een deel is geïnspireerd door je eigen leven en jeugd. Ja, ik wil je niet corrigeren, maar de hoofdpersoon... de vader in het verhaal heeft mijn naam. Ja, dus de vader heet Roman en de zoon die het verhaal vertelt heet Victor. Ja. Daarmee probeer ik ook wel aan te geven dat het ook... ik wilde het wegbewegen van... ik had de hoofdpersoon, de vader, had ik de naam kunnen geven van mijn eigen vader. Maar dat soort dingen heb ik heel bewust ook niet gedaan. Omdat er ook... Ik heb misschien wel fictie gebruikt. Of feit gebruikt, maar ik heb het wel... Bijna elk feit heb ik ook wel weer verdraaid en naar mijn hand gezet. Er was een journalist en die las het letterlijk en die legde op een bepaald moment citaten in de mond van de zoon. Maar dat is niet gezegd. Dus daar ging dat wel... maar ik heb het wel inderdaad als inspiratie gebruikt. Maar je krijgt de indruk, als het zeg maar, al voor een deel gebaseerd op je eigen familiegeschiedenis, dat bij jouw familie het vertellen van verhalen ook een grote rol speelde. Dus toen ik het las, dacht ik kan me voorstellen, als dit zelfs maar voor een deel klopt, dat jij ook bent opgegroeid in een omgeving waarin het, ik zou bijna zeggen, voor de hand lag dat je zelf was gaan schrijven. Ja, misschien wel. Ik heet natuurlijk wel Roman. En dat zullen ze wel op een bepaalde manier... ik ben eigenlijk vernoemd naar Roman Polanski. En daar komt ook die Poolse achtergrond wel terug. Ik heb wel veel Poolse familieleden, maar het contact daarmee is helemaal niet zo sterk als in de roman. Maar ik heb het in de roman juist gebruikt omdat het heel kleurrijk is en heel bont. En dan komt weer de familie uit Polen langs met een bus. En dan, het heeft iets gezelligs. En dat wilde ik gebruiken om de roman een bepaalde kleur te geven, een bepaalde warmte. En op zo'n manier heb ik het ook misbruikt. Ik heb het voor mijn karretje gespannen, min of meer. Je zegt het bijna schuldbewust. Alsof je dat... Nou ja, omdat soms nemen mensen het wel letterlijk. En dan moet je dat weer uitleggen dat dat niet zo was. Maar ik snap heel goed de aanname. Maar bedoel je dan, vind je het dan vervelend dat ze denken dat je soort van je familie inzet voor je literatuur? Of omdat ze dat clichébeeld van Polen krijgen? Klussen, zuipen? Ja, eigenlijk vind ik beide niet zo heel erg, geloof ik. Dus het valt ook wel mee hoe erg het is. Maar want er staan dingen in het boek, bijvoorbeeld dat bedrijfje wat wordt opgericht, Blitz for You, is dat bijvoorbeeld echt? Want dat is zo grappig, dat had ik bijna... Nee, dat is niet echt. Dat is niet echt? Het bedrijfje heette eigenlijk Blitz Promotion. Maar daar heb ik dus iets anders voor gemaakt. Ja, maar is dit exemplarisch? Voor een deel klopt het? Dit is wel het feit van het bedrijfje klopt wel. Maar bijvoorbeeld er rijdt op een dag een bus met heel veel Polen komt aangereden. Die bus is nooit aangekomen. Dus sommige dingen wel, sommige dingen niet. En heel veel verdraaid. Ja. Was jouw vader
zelf een rijke bron voor ideeën en gedachten die in het boek staan? Ik hoefde het personage van mijn vader niet heel erg te veranderen. Dat is wel van zichzelf al een heel kleurrijk persoon. Ik heb bijvoorbeeld wel sommige reacties van hem weer heel erg aangezet. Of sommige wegen die hij inslaat heb ik aangepast, veranderd. Hij ging soms naar links en dan heb ik het naar rechts voor het verhaal laten gaan. Maar ik kom wel de taal van de vader in het verhaal. Mijn eigen vader vroeg heel vaak aan het eind van een zin: kun je dat geloven, kun je dat voorstellen? En ik kwam er eigenlijk pas achter dat het gaat de hele tijd over wat is waar in het verhaal. Welke verhalen kloppen, welke niet, waar baseer je je leven op en waar bouw je op voort. En toen kwam ik erachter dat die vader dat in het verhaal al de hele tijd vraagt van kun je dat geloven, kun je dat geloven? En nee, want sommige dingen zijn niet waar die er verteld worden. In het boek niet, in het echte leven niet. En dus dat die vader op die manier sprak, dat heb ik uit het echte leven gehaald. Maar dat kwam fantastisch uit qua literatuur. Dus dan komt het heel mooi samen. Er zat één passage in het boek die ik echt... Er waren er meer die ik heel mooi vond, maar deze is me zeer bijgebleven. Ik zal hem even voorlezen, want ik vroeg me af waar die op geënt is. Op de mijnen verstreken de jaren alsof het dagen waren. Volgens mijn vader kwam dit doordat de regelmaat de tijd vermoordt. Jaren kunnen op deze manier verdwijnen. Voor sommige mensen is dat een handige manier om door het leven te komen. Voor anderen is de regelmaat een aardsvijand, waartegen ze het altijd zullen afleggen. Ja, dat is de opa in het verhaal, Giorgio. Die werkte in de mijnen inderdaad. Dat is wel qua familie, mijn familie, de opa en oma, die zijn verhuisd op een gegeven moment vanuit Polen of Frankrijk naar een Belgisch mijnwerkersdorpje. Dus dat is wel echt waar. Maar ik heb me bewust niet heel erg verdiept in hoe dat eraan toe is gegaan destijds. Met die jaren die vervlogen. Maar ik stel me dat zo voor dat als je altijd onder de grond zit, dat het heel monotoon was. Dus daarom. Je hebt een vergelijkbare scène in een politiecel, waar iemand schrijft dat de tijd in een politiecel min of meer stilstaat, omdat het altijd donker is, geen ramen zijn en geen klok. Heb jij de neiging om research te doen voor dat soort dingen? Of laat je dat gewoon allemaal uit je fantasie ontspruiten? Of heb je dan bijna zin om even nog in een politiecel te zitten om te kijken hoe dat voelt, hoe het ruikt, hoe het... Nou, dat is wel grappig, want er is niets, eigenlijk niets uit de verjaardagen autobiografisch. Behalve de politiecel. Maar ik heb me wel eens een keer, toen ik op de lagere school zat, heb ik wel eens een keer, had ik een paar pennen gestolen. Trouwens, dat is wel typisch, want die pen die ik nou bij me heb, die heb ik van een vriend gestolen. Nou, lang van. Ik wil allemaal zijsporen gaan nemen, dat doe ik niet. Het is wel mooi om te zeggen dat je dat tot literatuur leidt als je als kind pennen jat. Ja, inderdaad. Maar dus ik weet wel dat toen ik daar zat te wachten, en ik was 10 of zo. Ik kom die in een politiecel als je een pen jat. Toen moest ik, de politie kwam mij en mijn vriendinnetje halen. Echt in één grubbe vorst in zo'n dorp. En er was een heel klein politiebureautje, dat is ook opgeheven op een gegeven moment. Want er gebeurt natuurlijk niks in zo'n dorp. Ja, wij. Misschien waren ze heel blij, weet je. En toen gingen ze eerst met mijn vriendin praten en ik moest toen in zo'n cel wachten. En er zat inderdaad zo'n raam waar we dus met de lagere school ook wel eens een keer waren gaan kijken. Dat je daar dus niet... Van de ene kant kan kijken, maar wel van de andere. Ja. Dus dat weet ik dan wel, omdat ik daar toen heel lang, voor mijn gevoel, heel lang heb gezeten. Het zal wel helemaal niet zo lang zijn geweest. 6 uur tot je advocaat komt, toch? Ja, nee, ik mocht daarna ook gewoon gaan. Ze hebben niet eens mijn ouders gebeld. Dus het was volgens mij meer tijdverdrijf voor henzelf dan... Is er dan een dankbaar decor Limburg? Want volgens mij in de eerste 2 pagina's komt er al een Jan Linders en een paar typisch Limburgse namen langs. Dan weet je meteen waar je bent. Ja, grubbe vorst, er gebeurt helemaal niks. Dus, want het verhaal van het dorp dat je in de verjaardagen vindt, dat lijkt qua blauwdruk is dat gewoon Grubbe Vorst. Ja. Grubbe Vorst is ook tussen het Het eerste klooster... personage heet Chef. Wat zeg je? Chef. Chef. Ja. Chef en Marie. Ik heb ook een chef in mijn boek. Ja? Ja. Ook een Limburgse man. Volgens mij, ja, en een beer en een haai en een wiel. Wiel vind ik ook zo'n gekke Limburgse naam. Maar goed. Wat was je vraag nou ook alweer? Of dat een dankbaar decor is daardoor. Want je krijgt er meteen een soort heel beeldend gevoel bij. Ik weet meteen, als ik een Jan Linders zie, weet ik eigenlijk al waar ik ben. Ja, dat is... Een Kerkplein, Jan Linders.
En het gaat natuurlijk wel voor elk dorp op. Maar ik ben toevallig zelf in een Limburgs dorp opgegroeid. Maar voor literaire fictie is het natuurlijk heel handig als je ook een soort snelkookpan situatie kunt creëren. En dat is in een klein dorp natuurlijk snel. Want iedereen kent elkaar, iedereen houdt elkaar in de gaten. En juist omdat er niks gebeurt, lult iedereen over alles. En dat is smullen. Ook heel leuk om mee te schrijven natuurlijk. Je knikt heel instemmend, Roman. Ja, ik zat ook bij mijn tweede boek, wat ik aan het schrijven ben nu, heb ik ook, ik dacht ik ga wel weg uit het dorp, maar ik heb wel heel nadrukkelijk een stadswijk centraal gezet. Omdat je dan ook inderdaad niet de hele stad, want dat is weer te groot, maar dan baken je het af en dan is het dan heb je een snelkookpan. Dat klopt wel. Ja, wordt eigenlijk ook een dorp, maar dan in de stad. Ja, een dorp is gewoon een trucje eigenlijk om over de stad te gaan schrijven. Ja, maar volgens mij probeert iedereen ook een dorp te creëren waar je ook gaat wonen. Als je in Amsterdam woont, dan... Nou, dat weet ik niet. Jij woont toch in Amsterdam? Ja, dan heb je gewoon een wijk. Dan heb je dat toch is ook dan een je dorp. dorpje. Ja, je kent mensen daar en je gaat naar hetzelfde koffietentje. Ja. Ik denk dat mensen dat gewoon fijn vinden. Die hoofdpersoon van jouw debuut, dat meisje, die heeft een hele zeldzame huidaandoening. Met een naam die ik niet ga proberen uit te spreken, maar jij misschien wel in één keer uit je mond krijgt inmiddels. Epidermolysis bullosa. Die ja. Ja, Had ik- EB vanaf nu. Oké, daar had ik nog nooit van gehoord. Nee, Jij kennelijk wel. Of was je op zoek naar een ziekte en kwam je bij deze uit? nee, iemand vertelde mij daarover, over die aandoening. Zijn jullie bekend met de aandoening epidermolysis bullosa? Niemand. Vingers? Nee. Kunnen we- Ja. Ja, u heeft Ja, het maar boek u heeft het gelezen. boek gelezen, dat telt niet. U bent die meneer die zo mooi die boeken kaft. U kent iemand die dat heeft? Ja, het is echt, je hebt verschillende gradaties erin, maar het gaat van redelijk mee te leven naar kinderen die ermee geboren worden en meteen sterven. Want heel kort door de bocht komt het erop neer dat er een eiwit mist, waardoor de opperhuid niet goed hecht aan het bindweefsel. Dus je kunt niet knuffelen dan bijvoorbeeld of aanraken. En vaak moeten ze ook kleren aan met de naden aan de buitenkant, want anders krijg je brandwonden of wonden. Dus het is een heel heftige, hele pijnlijke ziekte. En ook heel veel jeuk. Dat is vaak nog erger dan de pijn. Maar iemand vertelde mij erover. En ik ben altijd al in mijn schrijven gefascineerd geweest door... Ja, de meeste schrijvers denk ik. Door intermenselijk contact. En dat het eigenlijk niet echt kan. Behalve met aanraken. En door die aandoening haal je ook die factor eigenlijk weg. En toen... Het is bijna het is natuurlijk een gruwelijke ziekte, maar het is ook de ideale metafoor. Ja, en shit. En toen was ik met een ander manuscript bezig. En toen was ik zo bang dat iemand mijn idee zou stelen. Dat ik toen als een gek ben begonnen met dit. Ik was ideaal eigenlijk. En ook heel heftig. En ik heb ook gepraat met mensen die het hebben. En het is, bizar. Dus het wel, want dat vroeg ik net bij die politiecel, waar je ook eigenlijk research deed, maar dan achteraf bleek dat research. Maar soms is het dus fijn om iets te onderzoeken hoe het echt zit. Ja, bij zoiets, dit is zo'n serieuze zaak, vond ik dat ik wel van iemand, dat je wel goed moet weten waar je het over hebt. Want anders wordt je boek ook, als je een soort feitelijke onjuistheden gaat hebben, dan dat tast ook volgens mij heet dat fictionele droom of zo, dan stap je ergens uit opeens als lezer. Dan denk je, maar dat klopt toch niet? Maar er is kennelijk een ruimte die je wel permitteert. Want bijvoorbeeld als het over de mijnen gaat, je hebt dan niet de neiging om allerlei boeken over het mijnwerkersverleden te gaan lezen, om te kijken of het echt zo is dat de tijd stilstaat. Maar het is heel gek hoe het werkt, maar volgens mij weet iedereen heeft in zijn hoofd een soort van marge waarin je moet bewegen als je een boek schrijft. En als je een boek leest, wil je dat er in die marge wordt bewogen. En zodra je eruit stapt, dan merk je dat. Dat klopt niet voor je gevoel. Ik lees wel eens werk van sommige mensen die dan nog niet bijvoorbeeld met een redacteur hebben gepraat. En dan merk je soms van, oh, maar dat kan eigenlijk niet wat daar gebeurt. En dan dat voel je. En ik weet niet wat dat is. Ja, maar als je een boek had gegaan alleen over mijn werken, dan had je wel research moeten doen. Want dan wordt die marge kleiner. Ja. Waar En ik heb je zelfs heel bewust, omdat het gaat over of verhalen waar zijn of niet. In mijn boek staat centraal dat het begint met het verhaal van de opa die ooit het wereldkampioenschap voetbal voor Polen zou gaan voetballen, voor Frankrijk zou gaan voetballen. En nog de Franse bekerfinale heeft gevoetbald en een magisch goede voetballer was. En dat verhaal staat centraal in het begin van het boek. En ik heb heel bewust, ik had dat kunnen nazoeken of hij daadwerkelijk in die finale heeft gespeeld. Ik heb dat niet gedaan, omdat ook de boodschap van het boek is, het maakt niet uit.
wat er waar is en niet waar is. Het hoeft niet uit te maken. Dus ik heb het bewust nagelaten om het uit te zoeken. Maar vond je dat interessant als, ik zou bijna zeggen, als gedachte-experiment voor jezelf? Of het echt uitmaken of iets waar is? Of is dat ook de manier waarop je zelf in het leven staat? Dat je dat vindt? Nou, mijn vader vertelde mij vroeger altijd dat... ik voetbalde heel veel en hij kon heel goed voetballen, mijn vader. En mijn opa dus ging de overlevering ook. En mijn vader vertelde mij altijd dat ik heel erg goed was en echt veel beter dan de rest. En door die verhalen, daar baseerde ik weer keuzes op die ik maakte. En dat zit ook in het boek. Er is mij geleerd dat opa kon heel veel bereiken. En dan heb je toch in je hoofd zo'n blauwdruk van, nou ja, als opa het kan en mijn vader kan het, dan kan ik het ook. Dus en dat heb ik heel erg in de roman geprobeerd te leggen, dat verwachtingspatroon wat ik van mezelf heb. Ik denk altijd dat ik dingen wel kan. En dat zou zomaar kunnen komen, omdat mij vroeger is geleerd van opa kon dat ook, bla bla bla. Maar ik weet niet of het waar is. En ik weet niet wat er gebeurt als je dat... Ik denk dat er niks gebeurt als ik dat nu weghaal. Als nu iemand tegen mij zegt, je opa die heeft nooit gevoetbald. Ik denk dat dat niet zo gek veel uitmaakt. Nee, denk je dat? Of denk je dat je voor 3 jaar bij de psycholoog zit? Ja, dat zou ook kunnen. Misschien moeten we het een keer proberen. Maar ik denk, voor mij maakt het niet zo heel veel uit. Ja. Want het is misschien het fundament waar het ooit op is gestoeld, maar dat is inmiddels niemand nodig. Ja, zoiets zou het kunnen zijn. En dat is in ieder geval waar het in het boek naartoe werkt. Maar stel dat het wel gebeurt, dat je richting kwijtraakt en je voorbeelden. Het gaat er ook om hoe je daarna nog verder gaat. Welke keuzes je maakt nadat je door hebt dat het moeilijk is. Zoals de opa die in de mijnen belandt. Hij zit nu helemaal in die mijnen en hoe ga je vanaf daar weer verder om er iets van te maken? Terwijl je dromen zijn gesneuveld. Dat was een beetje de kern. Bijvoorbeeld die meneer, die chef, die is loodgieter. Die vertelt wat hij allemaal meemaakt op zijn werk. En wat mensen allemaal door de afvoer gooien. Dat wordt steeds, ik vond het echt hilarisch, wordt ook steeds grotesker. Wat mensen, hele balen stro door de afvoer. Heb je dan de neiging om een loodgieter te vragen of dat wel eens tegenkomt? Of vind je het gewoon leuk om helemaal bijna krankzinnige theorieën te bedenken over wat een loodgieter zou kunnen tegenkomen op een werkdag? Ja, dat was dat laatste. Oké. Ja. Maar dan zit je er net zo te lachen als je het schrijft als nu als je het weer hoort? Ja, maar het is ook wel volgens mij ongelooflijk wat ik alleen al hoor van mensen die ik gewoon ken. Wat ze allemaal door de gootsteen soms heen proberen te... Ja, misschien, ik werk ook veel in de horeca, dus misschien... Dat zal wel een rol spelen, denk ik. Ja, maar voor het tweede boek, voor de Dyslectische Hartenclub, heb ik wel... Want daar komen heel veel vrachtwagenchauffeurs in voor. En er liggen 3 mensen een soort van gevangen in een ziekenhuiskamer. Daar heb ik ook wel wat mensen voor gebeld, dat wel. Een dokter en een stel vrachtwagenchauffeurs. Om even te checken of dat wel echt kon, inderdaad. Ja. En als dat niet kon, dan moest ik daar even nog iets bij verzinnen, waardoor het plausibel kon. Want in de verjaardagen ontspoort er bijvoorbeeld een trein. Dat is een beetje een spoiler, maar je kunt het boek nog steeds lezen hoor, als je het weet. En dat kan natuurlijk helemaal niet. Want je kunt geen trein laten ontsporen, ook vroeger niet. Dat is heel moeilijk om een trein te laten ontsporen. Maar goed, dat heb ik dan wel op een bepaalde manier opgelost, waardoor dat dus wel kan. Door gewoon een deskundige in het boek op te roepen die zegt, ja, maar dat kan helemaal niet. Dus nou ja, ik vond dat zelf heel erg grappig. Ik dacht dat je eigenlijk gewoon dan zo'n heel groot betonnen blok op het spoor moest leggen. Maar dat niet is. Ja, maar de trein moest ook wel echt ontsporen en niet te pletten rijden. te pletten rijden. Oké. Ja. Want hij moest... Maar in die cowboy-films die jij hebt gezien, kon dat wel. Dat kon wel, ja. Die moeilijke tweede, of die tweede die jij aan het schrijven bent, is dat een moeilijke tweede inmiddels? Of is het vooral leuk? Nou, ik zit nu nog heel erg... Het boek is in maart uitgekomen, dit boek. Dus ik zit nog heel erg in een soort van vrolijke roes van het gaat goed en goede recensies. En dit soort dingen. En dan, daardoor is het wel moeilijk om te focussen. Maar dat is een bekend verhaal volgens mij. Ik probeer wel heel veel te werken tussendoor. Waarom eigenlijk? Waarom mag je niet gewoon even en geniet je van de roes? Omdat je ook geld moet verdienen. En ik heb nu wat geld, zodat ik zeg maar kan werken. En als ik nu een hele tijd niet zoveel doe, dan ga ik straks schrijven en dan is het geld op. En dan moet ik tijdens het schrijven gaan werken. Dus ik kan beter nu schrijven en dan het fundament leggen. Dus dat probeer ik nu. Maar want ik kan me wel voorstellen dat je vertelt net een beetje over je familie en je achtergrond.
Dat is natuurlijk een hele rijke schat waar je uit kon putten voor je eerste roman. Dat kan wel, maar dat gebeurt meestal niet. En je zult horen, ga je dat ook niet doen, nog een tweede keer. Dus voelt dat ook nu wat meer, alsof je meer moet zoeken? Alsof je meer aan jezelf bent overgeleverd? Ja, maar ik heb dus 10 jaar lang van tevoren geschreven. En dat was ook wel omdat ik altijd weg wilde blijven van dat autobiografische. En heel erg echt hele verzonnen werelden opriep. En daar klopte gewoon nog, sommige dingen klopten in die werelden nog niet. Omdat ik die techniek nog niet had. Ik hoop dat ik die techniek nu wel heb. Daar komt het een beetje op neer. Nee, ik maak me daar niet zo'n zorgen over. En ik heb wel eens gemerkt dat je altijd... Je leent dingen van mensen om je heen en situaties en iets. Ik heb wel eens gelezen dat een Russische schrijver zei dat een schrijver een heel goed geheugen moet hebben. Niet omdat hij alles letterlijk moet onthouden, maar hij moet wel bepaalde gevoelens onthouden, situaties onthouden die hij misschien pas 15 jaar later in een bepaalde context in zijn boek dan pas weer kan gebruiken. Dus volgens mij bouwt zo'n boek zichzelf op als je dat... Volgens mij gaat dat wel redelijk vanzelf. Het is wel hard werken, maar komt wel goed. Ik kijk even naar u, mevrouw. Ja, begin je gewoon met schrijven en stroomt het dan een soort van als warme reuzel uit? Of heb je een soort enorm schema boven je werkkamer hangen van plot, hoofdstuk 1, dit, met allemaal lijntjes die met elkaar verbonden zijn? Nou, ik heb wel altijd een bepaald plot in mijn hoofd. Ik weet vaak het begin en het eind en ongeveer wat er tussenin moet gebeuren. Maar ik heb ooit wel eens dat ik het ook helemaal uitschreef, maar dan is daarna de lol was toen helemaal voorbij. Dus je moet wel ik moet zelf een soort marge nog hebben dat er nog gekke dingen kunnen gebeuren. Maar ik moet wel weten wat het uit moet dragen. Want anders gaat het weer nergens heen. Het moet wel de richting moet je weten, ja. Maar als je te veel van tevoren, dan wordt het een soort invuloefening of zo. Ja, maar wel, ik weet wel grofweg wie het hoofdpersonage is en wat ze gaan doen, bijvoorbeeld. En of die blijft leven. Ja, meestal wel. En jij? Ja, volgens mij komt het wel een beetje op hetzelfde neer. Niet te veel vastleggen, want ik hou me er toch niet aan. Dus dan, een verhaal gaat toch wel zijn eigen loop. En dan gebeurt er weer iets. En dan denk ik, oh, dat is eigenlijk niet mooi als die nou doodgaat. Dat zou jammer zijn, want ik wil die later nog iets laten doen. Dus dan, ik kom daar pas achter als ik schrijf. Dus ja, dat is wel voor mij de beste manier. Ja, als die eerste versie af is, wat gebeurt dan? Heb je dan meelezers of gaat hij dan naar de redacteur of laat je hem dan zelf even liggen? Bij mij gaat hij altijd naar de redacteur meteen. Maar ik schrijf wel een eerste versie altijd in grote blokken eigenlijk. Dat ik heel veel schrijf en dan een paar weken niet en dan weer heel veel. En dan dat je het steeds een beetje kunt teruglezen. En vanaf dat moment, als de eerste versie af is, dan gaat het op en neer tussen de redacteur en mij. Ja. En als je dan terugleest wat je een aantal weken daarvoor geschreven hebt, komt het dan vaak voor dat het een paar weken daarvoor nog heel goed leek en een paar weken later blijkt tegen te vallen? Dat, maar ook andersom. Dat je iets hebt geschreven waarvan je dacht, dat gooi ik weg. En dan lees je het na en dan denk je, dit is eigenlijk juist heel bruikbaar. Ja, dus. Ja, ik recycle best wel snel eigenlijk. Ik schrijf dan een hele scène in een avond of in een nacht soms, omdat het dan net lekker gaat. En dan blijf je doorschrijven en dan word ik wel wakker de volgende ochtend. En dan heb ik het meestal naar mezelf toegemaild naar mijn telefoon of zo. En dan zit ik het te lezen in de trein en dan denk ik van ja... Maar ik ben ook wel echt van mening dat ik delete het dan ook helemaal gewoon, dat stuk. En dan ben je misschien 5000 woorden kwijt, maar dan weet je wel welke kant je niet op moet. En dan sla je niet nog ergens op? Nee. Niet? Nee. Wow. Het zit wel in mijn mail als ik het echt nodig zou hebben, maar ik sla het niet. Ja, dat is waar. Maar het is niet... ik weet niet, soms zit er ritme in iets en soms zit er een verkeerd ritme in. Of een valse noot en dan werkt het niet. Meneer.
ja, die invloed van andere schrijvers, wat betekent dat in de praktijk? Betekent dat dat je de stijl soort van in je opneemt of dat je bijna scènes nadoet? Of? Nee, de stijl vooral. En ik was tijdens... toen ik net begon... Ja, nou nee, tijdens het schrijven van de Dyslectische Hartenclub van het tweede boek... Toen heb ik volgens mij in 2 dagen van Lionel Shriver een boek uitgelezen. We moeten het even over Kevin hebben. Wat ik echt een fantastisch boek vond. Dat ik gewoon, als ik aan het koken was en er stond een hartige taart in de oven... dat ik niet in de woonkamer ging zitten, maar dan ging ik met een boek met een krukje zo naast de oven zitten. Zo gaaf vond ik het. En toen ik dat uit had... Maar had je eerst de film gezien en daarna wilde je het boek lezen? Nee, eerst het boek. Oké. Want de film en het boek zijn eigenlijk... Ja, nou, dat kun je niet echt... Nou, Maar goed, ja, goed. die taart. Die taart en dat boek. En toen dacht ik wel, maar zo moet het. Dit is wat goed is. En dan wil je daar wel dingen eigenlijk van gebruiken van haar manier om een soort totaal onthecht personage neer te zetten waar je toch superveel... Ja, je wilt het hele boek wat dat personage wil. Terwijl het echt eigenlijk een slecht mens is, even kort gezegd. Tenminste, en dat nam ik dan over, dat je daarheen wil. Dus misschien leg je dan ook de lat hoger of als je iets heel goeds leest. Dus ik denk dat het ook wel positief is om je te laten beïnvloeden en je te laten inspireren. Al vind ik inspireren altijd nooit zo'n mooi woord. Okay. Zoiets. Ja, om er ook nog kort op te antwoorden. Ik heb wel, bijvoorbeeld, ik noemde net een Russische schrijver die dat had over goed geheugen. Pustovsky is dat, als ik het goed uitspreek. Het viel me op dat hij zijn verhalen heel erg inkleurde met details, maar echt extreem veel details. En toen dacht ik, hoe ga ik nou de Poolse familie tot leven wekken? En dus heb ik de oma die heb ik in de keuken gezet in het verhaal. Die kookt heel veel. En die heeft dan vingers die glimmen van de roomboter. En er hangt een geur van gesmolten kaas. En van peterselie en van rozemarijn en van tijmen. En dat, steeds met geuren, steeds met dat soort... Bijvoorbeeld, je hebt Das Parfum van Soeskind. Dat begint alleen al met geur. Nou ja, dus ik heb ook gedacht van, nou, dat is handig. Stop je ook een paar geuren erin. En je hebt Nabokov, die schijnt te schrijven met... Die schijnt per alinea of per hoofdstukje een bepaalde kleur centraal te stellen. En dat heb je niet door, want het is zo subtiel. Maar daardoor denk je bijna in die kleur als lezer. En daardoor heeft het een bepaald gevoel bij het verhaal. Dus je hebt allemaal technieken. En dat leer je dan als je tenminste, ik probeer dan te lezen en dan pik ik daar iets van op. Of niet. Ik denk van, dat vind ik helemaal niet mooi, dan doe ik het niet. Helder? Mevrouw. Wat doen jullie voor de kost, is de vraag. Even vrij vertaald. Zijn jullie fulltime bezig met schrijven? Ja. En ik maak af en toe hoorspelen. Maar dat is ook niet dat je daar van binnen loopt. Ook fulltime. Ik heb net een beurs gekregen van het Fonds van de Letteren. Dat is heel fijn. Oh, jij wel? Ja. Sorry. Maar dat zijn debutantenbeurzen. Ik weet wel wie de koffie betaalt zo meteen. Ik heb nog wel muntjes. Dat dus. En ik schrijf reisverhalen soms. En, voor het tijdschrift Hartgras, voetbaltijdschrift en dat soort zaken. Nog een laatste vraag? Dan dank ik jullie allebei hartelijk voor je komst. Mag ik een hartelijk applaus? Graag gedaan.